We worden alweer ouder en had dus ik meer zwaar nodig. Hoe kunnen we met techniek, maar ik altijd maar mensen, die zwaar betaalbaar en op niveau houden? In deze serie gaat het over wat Jo en ik zelfs dwaan kennen, de rol van e-health en robotica. Wat zaait de zwaar over de toekomst en wat is de toekomst van de zwaar? Lukt het een beetje? Ja, best. Heb je ook zin om even uit de stoel te komen en even te bewegen? Ja, lekker even. Ja. Hoe voel ik me dan? Heel snel moe. Drink even mee, even wat extra vol. Ja, ik pakte ook altijd heel gauw de scooter. Hè, om met de man in de auto even boodschappen halen. We werken van boven naar onder. Ik doe het even voor. Voorkomen is beter als genezen. En bij Caparis pakken ze dat grut aan, maar de pilots het nieuwe gezonde werken. Links, maar het eer naar het schouder. Antje Friesijn wil maar wat graag fitter worden en docht enthousiast mee. De directeur wil graag de zoens en het wolwezen van zijn 2000 werknemers verbeteren. Want te vaak gaat hij op begrafenis. Ik denk dat dat bijna alle maanden wel één keer elkaar. Meestal in actieve dienst. Waarvan een deel gewoon ernstig ziek is. Maar waarvan een deel die echt de vraag is stellen, het dat echt te krijgen met het leefpatroon van mensen. En net om daar een soort bevoogdende rol in te gaan spelen, maar die wil te realiseren van zo'n we daar nou net iets op kunnen bedenken. Voor, achter, rechts en links. Zo kwamen we in gesprek met de Friesland, die hier echt een grote rol in speelt voor u. En hebben we gezegd van, goh, wij kunnen wel wat meters maken als het gaat om mensen te mobiliseren, dus te interesseren van sport. En ook is het net alleen over sport, hè. Als de mensen wat vitaler hebben worst, moest ik naar gaan denken van en wat voor rol speelt het voeding daarin? En eigenlijk een beetje en wat vooral in sliepen daar dan in spelen. Hè? Want we onderschatten ook nog eens het belang van een goede nachtrust. Zakt een beetje door je benen. En het idee is dat je de touwen heen en weer gaat bewegen. Aast meer hoe zoen iets en goed sliepen. Maar eerst bewegen. Hoe krijg en vooral hoe hou je mensen in beweging? 3, 2 en sweep. 1 en klaar. Dus altijd een vast gezicht zien en weten hoe het gaat, heb je de eerste drempel al overwonnen. En daarnaast is het natuurlijk voor de doelgroep financieel is sporten ook, het is gewoon duur. En hier hebben ze de tijd om onder werktijd, wordt het vergoed. Ze kunnen kleding van ons krijgen, ze kunnen schoenen krijgen, ze kunnen hier douchen. Dus eigenlijk zijn alle drempels die er maar zijn voor ze weggenomen. Maar krijg je iedereen mee? Nee, we krijgen niet iedereen mee. Nee. En dat hoeft ook niet. Want we willen juist dat mensen vanuit uiteindelijk de intrinsieke motivatie hier komen. Maar we doen wel heel erg ons best om zoveel mogelijk mensen op wat voor manier ook in beweging te krijgen. Dus pak ze maar beet. Klein stapje naar achteren. Is goed zo hoor. Ja. En dan trek je ze aan. En weer terug. Hoppen. Oh, niet. Rustig aan. En rustig weer omhoog. Ja, dat is hem. De mensen hier doen heel veel repeterend werk. En dat betekent dat ze heel veel hetzelfde doen. 9. Vanuit vroeger gezien zijn mensen gewoon bedoeld om in beweging te zijn. En in de tijd van hoe het nu gaat, is dat op het werk niet altijd meer zo. Dus we willen heel graag weer terug naar breng je lichaam in beweging en word sterk en voel je fit. En dan kan je het werk ook beter aan en kan je het langer volhouden. En dan gaan we straks wisselen op 10. Dus dan stap je met je rechterbeen op. En nog 1 keer. Pittig? Ja, ik begin het nou wel te voelen, maar helemaal niks. Gaat best hoor. Vriezen mijn deurzetters. Nou, maar één bekomen. Even jij een stukje water. Dat is ook belangrijk. Blijven drinken. Ja. Het is toch wel buitengewoon nieuwsgierig, hè, als het parallel maakt met een sporter. Topsporters sliepen het meest van alle jaren. Want die rust is van belang om goed te kunnen presteren. Nou, dat willen we in dit programma onze meest connect proberen natuurlijk te maken. Betingst van de pilot is dat ik de leading mij docht. Want mij alleen nog praten jou je net het goede voorbeeld. Toen ik door een aantal collega's genoeg wezen waren op het feit dat ik er wel verrekte weinig aan die, dat echt net bevorderlijk weer om ambassadeur te wijzen van dit programma. Dus ik ben uiteindelijk
hek een slag maken. En ja, ik ben fitter, maar dat komt toch het sliepen en het sporten. En dat sporten doet ook iets, want dat maakt een stofkoorn. Wat zei het van, dat heeft ook goed in jongen. En zo werkt het toch. Antje, wij binnen de maanden bij het programma Het Nieuwe Gezonde Werken binnen Leeuwarden Caparis. En het Nieuwe Gezonde Werken gaat door het versterken van vitaliteit. Het Nieuwe Gezonde Werken wordt gecoacht vanuit het Pim Milieu Instituut in Papendaal. Zij helpen om mensen oorgedrag aan te leren. Alle weken krijgen de meewerkers die meedoen aan de pilot een box met zo'n eten. Je weet waar die begint. Ja, met het menu. Met het menu, het recept. Even zien. Spaghetti bolognese met linzen, cherrytomaten en feta. Feta, ja. Feta. Ja. Oké. Nou, je ziet eigenlijk hier een hele scala aan ingrediënten. De spaghetti integrale, oftewel volkoren spaghetti. Ja. En wat we eigenlijk steeds zeggen is het verhaal van vooral vezels proberen aan te brengen. Ja. En je energie niet alleen uit koolhydraten te halen, maar ook uit andere. En dus met name ook uit eiwitten en groenten. Nou, je ziet gewoon de veelkleurigheid, die is belangrijk. Gisteren hebben we het over gehad. Het boeket wat je eigenlijk in je darmen hebt. Hè? Ja, klopt. Nou leer je echt wat is lekker en wat kan allemaal. En ja, ik ben er nou wel een stuk bewuster mee bezig. Antje steekt er een soort van op. Zo docht ze nou ik heel oors boodskippen. Dat je gaat lezen wat als je in de supermarkt bent wat op het etiket staat. En dan denk je van, zit er zoveel suiker in? Dan denk ik, ja, ik wil over dat de suiker omhoog gaat. Hè? En ja, ik was ook altijd wel zuinig met zout. En ja, nou zie je echt, daar let je nog wel veel meer op. Daar let ik eerst nooit op. En ons kan elke nien wil helbroeken om sterk en fit genoeg te wezen om oerlipje te kennen in deze tijd, denkt Harm de Boer. In het Engels is dat de VUCA-wereld. En de VUCA staat eigenlijk voor dat er vluchtig is. De U staat voor de onzekere wereld. De C staat voor de complexe wereld. En de A is de ambigue of de twaarslachtigens. Dus aan de ene kant wordt van die vragen van, mag die ontspannen? En aan de andere kant wordt zijn van, nu mag je eigenlijk wel die deadlines helden. Nou, zo zijn er zowel op privégebied als op werkgebied er een heel soort vragen die ik net meer met de antwoorden van vroeger kennen. En om daarin mee te bewegen, ja, rikken we dus wat instrumenten om daar inderdaad wat handvetten niet te krijgen. De leidinggevende van Antje, Christian Kiewiet, is ambassadeur van dat Nieuwe Gezonde Werken, doch dus zelfs ik mooi, en helpt Antje. Bij gelijks maar de activity tracker. Maar die pakt dan twee dingen. Die pakt het wandelen, zei ze, en die pakt het lopen. Walking, die moet je pakken. Die voor indoor wandelen. Ja. En de sporthal kun je deze wel pakken. We hebben nog zo'n horloge en dan ga ik meten van wat zijn de activiteiten thuis. Ik ben met een paar mensen wel geschrokken. Ik denk van nou, er zijn weinig activiteiten thuis. En dat blijkt ook wel dat niet iedereen zich thuis goed kan vermaken. Dus dan ga je het ook over hebben van nou, wat doe je dan thuis? Ja, ik zit veel achter de computer. Nou ja, hoe kunnen we dat dan oplossen? En dan ga je erover praten en dan bedenk je, heb je ideetjes. En aldoende komen mensen ook zelf tot inzichten van oh, als ik het nou zo doe, dan is het beter voor mij. Nou, als ik s'avonds dan heb gefietst, op de trappen thuis doe, dan moet ik hem dus op fietsen zetten. Ja, dan ga je op fietsen bijvoorbeeld. Ja. Oké, ja, dat vergeet ik dan wel eens. Er wordt een soort tijd, yield en energie instutsen. Dit is iets waar we steeds meer inzicht in krijgen dat het heel erg belangrijk is. Dus ik zou orenbedrijven gewoon u daar van proberen het wat herst te verliezen. Nou, weten vandaar de bloemkool. Die is favoriet, hè? Ja, dat is mijn favoriet, ja. Antje is al een paar kilo kwijt. Ze hoopt dat ze uiteindelijk voor de medicijn voor diabetes aankan. Ze verneemt toen alles dat ze fitter aan het worden is. Een paar weken terug ben ik voor het eerst weer naar de vrijdagmarkt lopen. Nou, die zit helemaal in de stad. Nou, dat is al later wat jaar geleden dat ik dat doen kon. En hoe viel je dat om te doen? Ja, ik was wel heel erg moe dat ik thuis was. Ik was ook wel weer blij dat ik even zitten kon. Maar ja, wel voldoening van, hey, dat ging toch weer. Want ja, de leeftijd begint ook met te tellen. Nou, dus ja, je wilt toch ook wel een klein beetje gezond oud worden. Oren wieken sjuggen we op het enigste plak in Friesland dat nog prostaatoperaties dienen worden. Hield ik meer worden de krijften bundelen
om medisch specialisme in Friesland te houden.